Jonne, kom eens kijken wat we hebben. Kom eens kijken. Wat is dat nou? Dat is nieuwe huisdier. Cool. Dan moeten we eten pakken. Mit van Hees. Ja, Wil Hendricks. Wil Hendricks. Heb je van de werk een tijd in de werk geslagen? En welke slaagt de moeder van de werk nou? We hebben volgende week een barbecue. Oh, het is anders wel verrekkers druk. Maar ik zal eens even kijken. De vrijdag zit er nog wel in. Vrijdag denk ik. Vrijdag om 9 uur. Dan zie ik. Dan zie ik ook weer. Jo, hoi. Ja. En vrijdag gaan we Harry slachten. Huh? Willem die de Harry geslacht wordt. Ja, maar hij wordt vast te groot. En volgende week gaan we barbecuen. En we moeten vlees hebben. Nee! Keppel, zag je? Waar is hij? Waar is hij dan? Dat dan? Waar is hij? Waar zit hij hier? Kom maar op. Kom maar.
Goedemorgen. Morgen. Hoe is het? Goed. Het goede slag weer uitgezocht. Ja. Waar is hij, onze vriend? Daar zit hij. In het hok. Oh, dan doen we maar zeggen een token aan. En alweer aan water. Ik ga uit mijn zelf, staat klaar. Oké.